allemaal, welkom bij een nieuwe video. Ik zit in de auto en ik ben net aangekomen in Haarlem. Want ik ga vandaag, heb ik een afspraak bij de polyanesthesie. Want ik heb mijn afspraak ingepland voor mijn operatie. En dan moet je altijd een tijdje van tevoren moet je langskomen. Dan word je helemaal gecheckt of je helemaal gezond bent. En of je ready bent voor de OK. Dus daar ben ik nu. Ik ben super blij, want de zon schijnt en ik ben met mijn moeder. Dus als ik hier klaar ben, gaan we gezellig even in Haarlem wat lunchen en wat eten. Dat is hetzelfde. Ik ben heel benieuwd wat ze gaan doen. Ik denk dat ik moet bloed prikken en waarschijnlijk moet ik ook een paar testjes doen. Gewoon even kijken of ik gezond ben en dan is mijn operatie in april. Dus wish me luck! Ik ben op de poli. Op de psychologie. Daar staat het. Mama is even plassen. En ik moet nog even wachten. Ik weet niet of ik ook binnen mag filmen, maar ik denk het niet. Dus dan film ik weer als ik buiten ben. Maar misschien mag het wel en dan zie ik jullie zo. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? Cause I know that it's delicate. Mag ik wel een vraag? Nee. Mooi. Dan loop ik even aan de printer om formulieren te halen. Dan kan je zo lekker gaan. Oké, okay, ja? Top. Ik ben echt een spook. Hier ben ik. Zie je me? Nou, dat was 5 minuten binnen en weer binnen 5 minuten buiten. Je hoeft er niet vast aan. Ja, je kijkt helemaal niet naar beneden. Mama denkt dat ik van de trap afval als ik niet naar beneden kijk. Maar dat komt wel goed. Maar ze hebben alleen maar mijn bloeddruk gemeten en een paar vragen gesteld. En uitgelegd hoe het allemaal in zijn werk gaat. En toen kon ik eigenlijk alweer gaan. Dus daar heb ik dan 1,5 uur voor gereden. En dan moet ik daar weer 1,5 uur terugrijden. Voor niks. Maar dat geeft niks. We gaan nu even lunchen in Haarlem. Hopelijk hebben ze lekkere eetcafés. Lunchrooms. Zin in, honger, doei! I'm doing the best that I can. Vibes only in de auto, want dat is gewoon beter voor iedereen. Ik heb net hartstikke lekker vegetarisch gegeten, is voor iedereen een aanrader. Als je ooit al zit af te vragen, zou ik niet eens wat minder vlees eten? Ik zou het gewoon doen. Het heeft verder niks te maken met mijn ziekenhuisbezoek dit. Moet ik daar nog iets over vertellen eigenlijk? Nee. Het gaat gewoon gebeuren. Het gaat gewoon gebeuren!
of ik het nou wil of niet. En dan word ik wakker en dan ben ik Adele. Daar gaan we voor. Willen jullie even een kijkje van de weg? Nee. Er is helemaal niks leuks te zien. Ik zit er. Alsjeblieft jongens. Dit is Nederland. Bedankt voor het kijken allemaal. Vond je dit nou een leuke video? Doe dan even een duimpje omhoog. En vergeet niet te subscriben op mijn kanaal. Ja. Het vervolg hiervan is over een maand ongeveer. Doei! You can't figure out. I try to play nice, but oh.